Wij van Stofzuiger Discounter hebben weer een mooie weekendknaller. Dat is namelijk deze robotstofzuiger. Normaal 599 en dan komt hij. Wij gaan knallen. 399 euro voor deze jongen. Deze weekendknaller scheelt niet alleen 200 euro, maar we komen deze robotstofzuiger ook nog gratis bij jou thuis bezorgen. En de weekendknaller geldt natuurlijk weer van vrijdag 12 uur tot maandag 12 uur. Check wel even de voorraadmeter, want hop is op. Je kan deze jongen natuurlijk gewoon online bestellen. Zorgen wij dat de volgende werkdag de doos bij jou thuis wordt afgeleverd. Maar je kan ook gewoon bij ons in de showroom nog eventjes komen bekijken en nog wat vragen stellen. En dan kun je hem natuurlijk ook gewoon gelijk meenemen. Weet jij nu al dat de knaller wat voor jou is? Klik dan hieronder. Maar wil je nog wat meer weten? Kijk dan gewoon verder naar onze uitleg. Dit is de iRobot Roomba 780 serie stofzuigerrobot. Terwijl jij op je werk bent of ligt te slapen, maakt deze jongen volautomatisch je huis schoon. Het voordeel van iRobot is dat hij zuigt, veegt en overal 3 keer komt, zodat je huis echt piekfijn schoon is. En de 785 serie heeft geen afstandsbediening, maar die heeft 1 Lighthouse en 1 Halo. De specificaties van deze iRobot. Hij heeft een accuduur voor een werkoppervlak van 110 vierkante meter. Deze iRobot heeft een hoogte van 9 centimeter en een doorsnee van 34 centimeter. Dus voor alle meubels die hoger zijn dan 9,5 centimeter gaat hij gewoon onderdoor. Hij heeft 6 maanden garantie op de accu en 2 jaar op het apparaat. Verder beschikt hij over iAdapt en Dirt Detect. Hij is volledig programmeerbaar voor iedere dag van de week. Hij heeft een soft touch bumper en meerdere veiligheidssystemen. Hij beschikt over 2 HEPA filters en als de batterij bijna leeg is of hij is klaar met schoonmaken, gaat hij gewoon weer terug naar zijn dockingstation. iRobot is 's werelds grootste bedrijf wat robots maakt. Nou, ze maken ze om bommen op te ruimen, in de medische wereld, om zwembaden schoon te maken en ook voor ons consumenten stofzuigers. Ze maken deze stofzuigers al meer dan 10 jaar, ze hebben er al meer dan 12 miljoen verkocht en daarom zijn ze ook marktleider. Deze stofzuiger beschikt over iAdapt. Hij zorgt ervoor dat hij overal 3 keer komt en je huis dus echt schoon is. Al rijdende leert hij zijn omgeving kennen en daar past hij zich helemaal op aan. Hij doet dit iedere keer opnieuw, want je bank die blijft bijvoorbeeld op dezelfde plek staan, maar je stoel die verplaatst zich. En dat is voor deze jongen geen probleem. Het Dirt Detect systeem herkent extra vervuilde stukken in je huis. Hij doet dan daar op die plek extra hard zijn best, zodat het ook daar 100% schoon is. Deze iRobot die heeft een valbescherming en dat zijn allemaal sensoren aan de onderkant, zodat als hij aan de rand van de trap komt, dat ook herkent, dus dan zal hij nooit afrijden. Hij heeft ook een vastloopbeveiliging, dus als hij ergens onder komt zitten, dan gaat hij een beetje zo bewegen en dan probeert hij zichzelf weer los te maken. Lukt dat niet, dan zal hij zichzelf gewoon uitzetten, zodat hij niks beschadigt. Ook herkent hij kwastjes van het tapijt en de draden, want op het moment dat hij aan het zuigen is en hij gaat hier naar binnen, dan zegt hij, hey, dat wilde niet in. Dan draait hij de andere kant op, dan spuugt hij hem gewoon weer uit en gaat hij verder waar hij gebleven was. De soft touch bumper is een belangrijk onderdeel van deze stofzuiger. Hij komt namelijk op volle vaart komt hij aan, dan kan hij hier kijken wat er zit, dan gaat hij er heel zachtjes naartoe en dan kijkt hij of het een hard object is en dan draait hij om. Op het moment dat het een zacht object is, zoals bijvoorbeeld hier onder de bank, dan kan hij er gewoon onderdoor, want daar ligt altijd de meeste stof. De uitblaaslucht van deze stofzuiger gaat door het HEPA filter, speciaal voor mensen met stofallergieën. Dit is de Virtual Lighthouse en die heeft 2 functies. Want met deze schakelaar bepaal jij wat hij doet, of de Lighthouse of de wall. Met de Virtual Wall bepaal jij de ruimte waar die niet mag komen. Gebruik jij de Lighthouse functie, dan plaats je hem tussen 2 kamers in. De kamer waar die nu aan het stofzuigen is, moet dan eerst af voordat hij naar de andere kamer mag. Heb jij meerdere kamers die jij wil afbakenen of een prioriteit wil geven, is dit product natuurlijk optioneel extra bij ons verkrijgbaar. Heb jij een specifieke plek waar jij wilt dat die niet komt, zoals bijvoorbeeld de waterbak van de hond, hebben zij de Virtual Halo, dan komt die in een cirkel van 1,5 meter daar nooit.
Dit is het laadstation van deze iRobot. Deze stofzuiger kan op 3 manieren schoonmaken. Door middel van het schema wat je zelf samenstelt. Door middel van deze druk op de knop, dan begint hij gewoon met schoonmaken. Of door middel van spotcleaning. Je kan hem programmeren door middel van deze touchbediening. Kan je iedere dag van de week zelf instellen. Bijvoorbeeld op maandag wil ik dat je 's ochtends schoonmaakt. Dinsdag helemaal niet. En bijvoorbeeld op woensdag als ik lig te slapen. Wil jij dat hij direct het huis schoon gaat maken? Hoef je alleen maar op deze groene knop te drukken. Hij beschikt ook over spotcleaning. Mocht jij iets hebben laten vallen, dan zet je hem daar neer en in een straal van 1,5 meter maakt hij dan alles schoon. Ook heeft deze stofzuiger een handvat. Hartstikke makkelijk voor als jij hem ergens anders wil neerzetten. Bijvoorbeeld als je wilt dat hij boven gaat schoonmaken. Ook handig van deze machine is dat hij aangeeft wanneer de vuilcontainer vol is. Die kunnen we zo openen met het lipje. Dan kan je hem makkelijk legen. Ook heeft hij 2 HEPA filters erin zitten. Dan de achterkant. Hij loopt schuin omhoog. En dan samen met die wielen, die veren, loopt hij zo over de drempels heen. Hij heeft ook een zijborstel, dat is voordat hij in alle hoekjes kan komen en ook ideaal voor langs de plinten. En het is een slimme jongen, want hij zal er altijd voor zorgen dat deze kant waar de borstel zit, langs de plinten komt. Deze jongen heeft 2 borstels en in combinatie met het zuigen zorgt hij dat het vuil allemaal goed in de afvalbak komt. De borstels kan je makkelijk schoonmaken. De 2 lipjes doen we dan omhoog. Dan halen we de borstel er zo uit. Dan krijg je een accessoire meegeleverd. Dat je ook deze borstel even makkelijk kan schoonmaken. Alle haren eruit haalt. En het onderhoud is natuurlijk wel belangrijk. Want op die manier blijft deze jongen in topconditie. Na verloop van tijd zijn de borstels aan vervanging toe. En natuurlijk ook het HEPA-filter. Ja, we adviseren dat in ieder geval minstens 1 keer per jaar. En deze accessoires zijn uiteraard bij ons verkrijgbaar. Wij van Stofzuigerdiscounter adviseren ook eventjes af en toe het zwenkwieltje eraf te halen. En eventjes netjes schoon te maken voor als er haren tussen komen te zitten. Haal jij hem uit de doos, vergeet dan niet dit gele lipje eruit te halen, want dan is hij klaar voor gebruik. Maar dan moet je hem wel eerst 16 uur opladen, want dan haal je tenminste het maximale uit je batterij. Mocht jij wat aan deze video gehad hebben, vergeet dan eventjes niet op het duimpje te klikken. Of dat je hem deelt met je vrienden of op social media. En wil je hem bestellen? Klik dan hier op de bestelbutton. Ja, moet je er wel klikken, hè? Want dan ga je naar de productpagina. Ja, ik denk dat het een heel wijs product is. Ik zeg gewoon erop klikken.